Ik heb hier mevrouw Van Gogh. Mijn schoonheid. Je bent er al vooruit gegaan, Theo? Ja, ik ben er al vooruit gegaan, zeker. Ik heb haar laten besnijden, want dan worden ze rustiger van. Hoe vind je dat, Frank? Nou, dat lijkt me een beetje dom idee, Theo. Ja? Ja, wat jij moet doen in je leven, jezelf weten, joh. In het kader van de culturele integratie. Ik heb haar laten besnijden. Nou, gefeliciteerd. Er zijn miljoenen die dat ook hebben, geloof ik. Ze worden er veel rustiger van. Is dat zo? Ja, serieus. Nou, dan werd ik versterkt. Dit is mevrouw Van Gogh. Nou, ik vind het wel pijnlijk hoor, voor mevrouw Van Gogh. Waarom vindt u het pijnlijk voor mevrouw Van Gogh? Nou, dat ze van u er zo bij moet staan. Nou, ik zal u uitleggen. Ja. Even stil, het hoeft niet iedereen te weten. Ja. Ik heb haar laten besnijden, want dan worden ze rustig van. Dan moet je ophouden. Echt waar? Ja. Ik heb haar laten besnijden. Heeft u dat laten doen? Dat vind ik weinig geëmancipeerd dat u dat. Nou, maar ze worden er wel rustiger van, moet ik zeggen. En ik dacht juist, misschien kunnen we in het kader van de culturele integratie een werkgroep opzetten voor de VVD, waarin ook de besneden vrouw tot haar recht komt. Weet u, dit is gewoon een onderwerp waar ik verder niet zo zin heb met u over te praten. Echt niet. Blijft u samen gelukkig. Ik wens u het beste. U ook, mevrouw. Meneer Wijsglas, laat u me nou zo in de steek. Dag, mevrouw.